De energy vibration lezing voor de sun, moon en rising boogschutter mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Bedankt voor de steun. This is zeer positief. Het is een maand van juli en het is een aarde element. En de 2 eerste week is emotioneel waterweek. En de 2 laatste week, het is de energie van de vuur. Dus van your maand is perfect. Oké. De energie voor jullie in deze maand is dat je psychic wordt heel sterk. Ongelooflijk. Is ongelooflijk. Je psychic is gewoon echt sterk. Zeer positieve energie. Come in voor jullie. De connection met je boekenleiders, de connection met je zielverwant, dat soort van ding. Een positieve situatie komt in je leven, waar je gaat even op een onderdimensie, in de sens van je gaat even jezelf even connect met de unseen world, dat soort of ding, waar je weet precies wat gaat gebeuren voor het gebeurt. Dus zeer, zeer, zeer krachtig. We gaan vanaf hier beginnen. En het heeft niks mee te maken met de weken. Er is veel conflict, heel veel conflict, en je moet beslissingen gaan maken. Heel veel conflict en je moet beslissingen gaan maken. Oké? En maak de beslissing, omdat je moet deze beslissing gaan maken. Heel veel conflict en je moet deze beslissing gaan maken. In de eerste week, als daar was een situatie waar je hebt gescheiden of dat soort van ding, een rechtszaak, onttrekken, dat soort van ding, een positive energy komt hier uit. Dus, als dat was een onttrek en dat soort van ding, nou is het nou gebalanceerd uit. Het is nou uitgebalanceerd in een zeer, zeer positieve manier. Oké? Ik vind het best wel goed. Sommige van jullie gaat even een positieve liefde-relatie of zakelijke relatie of een zielverwant relatie ontmoeten in de eerste week. De 2 van cups is altijd positief. Een nieuwe start in de 3e week. Sommige van jullie kunnen realiseren dat ik heb overkomen alle de nadigheid en ik kan nou mezelf zijn. Sommige mensen gaan even zien vooruit in de maatschappij, dat soort van ding. Zoiets als je denkt, hey, maar ik kan dat doen, ik kan dat doen. En dat soort van situaties, heel veel mensen gaan op een nieuwe stad. Wat is een nieuwe baan? Of je gaat even op vakantie en dat soort van ding. Dus dit is zeer positief. Daar komt een nieuwe stad in family. Dus dit is positief, omdat dit is een situatie waar jullie gaat op vakantie met je familie, voel je goed. Dit brengt een genezing, oké? Het kan ook dat jullie worden geconnect met iemand die van het verleden, dat iemand komt terug in je leven, is een family member dat je bent uit elkaar voor een reden dat misschien één moet in één land wonen en de ander moet in een ander land wonen vanwege door je werk en dat soort van situatie, of vanwege door de family situatie en dat soort van situatie. Oké, maar is er samenkomen en in de laatste week is een zeer positieve energie, omdat er is eindelijk een genezing tussen jullie. Een genezing tussen familieleden. Een genezing tussen zielverwant relatie. Een genezing tussen mensen in de algemeen family connectie en zeer positief. Eind van de maand van juli is zeer positief en jullie zien de touwen en zeggen, hoe kan dat positief zijn? Omdat daar komt een eind na een situatie. Als we bekijken de 2 van cups en de energie van de nieuwe start. Daar is een nieuwe start. Deze nieuwe start is voor een kind, een moeder en een vader.
This nieuwe start is voor een kind, een moeder en een vader. Dit kan ook een nieuwe start voor 3 vrienden dat was uit elkaar en die komen terug om te connect met elkaar. Dit kan dat door vakantie jullie zijn op vakantie en je voelt dat krachten van liefde, omdat ik zie de samenkomen van 3 mensen. En dit is zeer belangrijk voor iemand out there. Er is een samenkoming van jullie 3. En dit brengt een krachtige positive energy vibration shift. Okay, en in een positieve manier. Okay, een zeer, zeer positieve manier. Een zeer positieve manier. Nou, sommige van jullie kunnen een nieuwe start gaan met een kind. Dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. Okay? Dus een kind dat is een waterman, weeskal of tweeling. Jullie kunnen een nieuwe start met deze kind, oké? En in een zeer, zeer positieve manier. Een nieuwe start met deze kind in een zeer, zeer positieve manier. Er is een situatie waar je gaat even realiseren dat de connectie tussen u en deze persoon, het kan dat deze kind is een tijdje afscheiden van jou genomen. En nou, daar is een samenkomen, een terugkomen van jullie met een zeer positieve manier. Dan hebben wij die energie van de 10 van Pentacles. Dit is best wel goed. Als je hebt een huis dat was aan de markt, eind van de maand wordt het verkocht. Als je hebt een huis dat is aan de markt, eind van de maand wordt het verkocht. En dit is best wel goed. Eind van de maand wordt het huis verkocht. En dit is best wel goed. Okay? Als we bekijken de energie van de 3 van Pentacles, de samenwerking, sommige van jullie is een kind of een partner. Sommige van jullie gaat iemand ontmoeten dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. En daar krijg je wat informatie van deze persoon. Deze persoon gaat informatie aan jou geven. En daar komt een nieuwe start in de relatie. Sommige van jullie kunnen besluiten dat deze informatie besloten een eind aan deze relatie te zetten. Of even zoiets als, weet je, ik heb hier geen zin in, dat soort of ding. Dus het hangt vanaf wat hier gebeurd is met de mens en dat soort of ding. Ik kan in een positief licht, maar ik kan dat sommige van jullie besloten om even deze relatie achter jou om te zetten. Oké? Dus dat speelt ook. De uitkomst van de maand is dat je bent klaar voor alles dat naar je te komen. Je bent geestelijk, mentally en spiritually klaar voor alles wat naar je te komen. En dit is zeer positief, omdat je gaat even realiseren wat hier speelt. Je gaat even realiseren wat hier speelt. En dit is best wel goed. Als we kijken, begin van de maand, de 2 eerste weken van de maand is zeer positief. De eerste week is zeer, zeer positief. En sommige van jullie is van baan veranderd en je komt in een goed gezelschap uit. Okay. Tweede week hebben jullie een situatie dat je gaat even een nieuwe start met een vrienden, groepen mensen, maar kan met je kind of je ex-man of je ex-vrouw of iemand dat je full connected met, kom je terug met samen. Dan hebben wij die energie van een nieuwe start met iemand, een kind of iemand tussen de leeftijd van 0 tot 40. Heb je een samen connection met. Misschien ga je besluiten, nee, ik wil je niet in mijn leven. En je gaat de persoon uitsluiten, want dat kan. Vanwege dat iemand heeft wat gedaan in het verleden. En dan komt de persoon terug om te zeggen sorry. En je zegt, oké, ik accepteer die dingen, maar ik moet je niet dik bij mij. En sommige van jullie gaat dus krijgen en je gaat je ground staan om te zeggen, weet je, ik accepteer ik accepteer wat je zegt, maar ik liever niet dat je in mijn buurt komt. En je hebt al recht voor dat om te doen, dus maak hier geen zorgen
hierover. Dan wat doet die energie de eind van de week? Daar komt een genezen en daar komt ook familieloon. Familieloon is geld, onverwachte geld van de familie. Oké, onverwachte geld van het huis dat jullie gaat verkocht, want ik zie dit in eind juli en dat soort of ding. En je wordt beschermd, maakt niet uit, maar meestal van jullie moeten beslissen. Daar is een conflict, daar is een ruzie. En jullie moeten een beslissing hierover gaan maken. Sommige van jullie moeten beslissing nemen. Als ik heb gezegd, wil ik deze persoon terug in mijn leven? Nee, ik wil dat niet. Dus ja, ik ken een situatie waar je kind heeft een vriendin of een vriend en is een waterman, een weegschaal of tweeling. En dat was een slechte ding dat is gebeurd. En dan de kind komt terug en dan zegt sorry. En je denkt nee, ik accepteer wat je zegt, maar ik moet niks met je mee te maken. Oké? Oké, dus er is zoveel dingen dat hier in deze maand dat effect. Een beoordeling komt en met deze beoordeling besluit je een eind naar de situatie en daar zit meer de kans komt naar jou naartoe. Oké? Fantastisch. Ik doe een speaker reading in deze maand en ik hou van de speaker reading, omdat speaker reading neem veel dingen. En oké, in het verleden, dat was een stalker. In het verleden, dat was een stalker. Here you can de situatie zien. En voor sommige mensen in het verleden, er was een stalker, maar dat komt tot een eind, oké? Je krijgt informatie hierover en dat soort van dingen en daar komt tot een eind, oké? Voor sommige mensen, daar was heel veel praten over een huis met een man en nou breng je het tot een eind. Er was heel veel praten over een huis met een man en nou breng je het tot een eind, oké? Nou ga je het tot een eind brengen, oké? Sommige van jullie komen achter dat als je hebt iets gepubliceerd en zo, publish of of je wil iets gaan afdrukken, een boek of zo. Iemand gaat je ontdekken. Iemand gaat je ontdekken. Of jij gaat iemand ontdekken met een boek. En deze boek of project wordt heel succesvol. Oké? Heel groot succes komt voor deze boek of project of dat soort van ding. Oké? Dan hebben wij, sommige van jullie komen achter dat je heeft iemand, een admirer, iemand die heb je rug zonder om te weten. Iemand die, sommige van jullie krijgt brik. En ik heb brik van de media als je doet zaken en dat soort van ding. Of gewoon een mailtje om te zeggen, hey, dankjewel. Of dat soort van ding. Heel veel brik komt naar jullie naartoe. Dan hebben wij die energie van de huis. De energie van de huis is hier waar daar was echt iemand die zit je te spy of iemand die zit je echt te stalken. En dat komt nou tot een eind, omdat je komt hier achter dat in het verleden in je huis, of dat was een listening device of een afluistering device of whatever de situatie, je krijgt bericht hierover en het komt tot een eind. Sommige van jullie kan een bericht krijgen over je kan een bericht krijgen over een begrafenis. Sommige van jullie een eind komt naar een vervelende situatie met een huis. Echt een eind komt naar een vervelende situatie met een huis. En hier komt een nieuw bericht hiervan. Sommige van jullie een geheim komt uit en je besluit en het komt tot een eind, oké? En sommige van jullie krijgen
waarderen, herwaarderen. Academy, positive energies komen naar jullie. Sommige van jullie dat hebben een huis om te verkopen. De huis wordt verkocht de derde week van juli. Dit is zeer, zeer positief. In liefde, hou vast om te open naar een relatie. En deze relatie is een tweelingrelatie, maar als je deze mensen ontmoet, verander je frequentie en die frequentie van dat persoon. Wat dat betekent is dat seks, intimacy en dat soort dingen, als jullie dat doen, open up a total energy vibration, a total frequency around jou. This is krachtig. This is iets waar, iets, want de bedoeling van een tweelingrelatie is dat met jullie twee samenkomen. Want tweeling, het heet tweeling, dus is die onderhalf van jou. Dus is de opposite palladium van wie je bent. En als de twee komen in aanraking en op een goede manier, dan het verandert de frequentie en de energy vibration around jou en around situatie. En zo het says, je kan uitgaan en je zit rond de tafel en de liefde dat straalt affect die andere mensen en dat soort van ding. Dus het is een zeer positieve maand en de outcomes wat jullie krijgen, ik zweer het, ik heb het niet zelf genomen. Het is al je liefde. Liefde met de familie, liefde met vriendschap. Liefde is een zeer positieve maand van liefde dat komt in jullie leven in deze maand. In een krachtige vorm. Dus, dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne maand toekomst. Namaste, tot de volgende keer.